Welkom alle to de Plautdietsche Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en dit is de tweede lektion en vandaag willen we uitvinden wel eene Jittoa schauft en ook wel eene Jittoa te Besorjen, zodat het lang houdt. Erstenfalls wollen wir sagen, dass du sind hauptsächlich zwei verschiedene Sorten Jittoren. Das sind akustische und elektrische Jittoren. Für diese Lektion wollen wir mit akustische Jittoren schaffen, aber dort würde ich auch schaffen mit einer elektrischen Jittoa. De Jittoa hat drei Poaten: de Kjarpa, dat JENEKJ en de kop. De Kjarpa is dat grootste poat van de Jittoa. Dit is wat op je bein deed zetten, en ook wil je de Jittoren spelen doen met een Jittorenplekje. Wanneer je een Dreid spelen doet, merkt dat aan je luid. En de grote holle Kjarpa van de Jittoa merkt dat je luid veel luider. De elektrische Jittoa heeft niet zo'n holle Kjarpa om dat je luid luider merken. Die moet dan durch een versterker gespeeld. De tweede poat is dat Jittoren JENEKJ. Dit is waar je een hand aanmaakt om aan de draad draaien en de noten merken. Fern aan dat JENEKJ is dat hakkenblad. Dat hakkenblad heeft vele metalen stang met breite bieten hout tussen. En de draad zijn te ver. Wanneer je aan de draad napdraaien, schuiven de jen dat hakkenblad aan de stang aan. Dit is waar je dan verschillende noten speelt. Dat derde poat is de kop. De kop is op één JENEKJ en heeft 6 toongrepen. Wanneer je een van deze dan draait, de draad wat door aan vast is, wordt dan entweder een hogere of een lagere toon krijgen. Wanneer niet alle fijn ingesteld zijn, dan wordt het niet schijn hier. Dat is ook wichtig om nu je Jittoa goed oppassen, zodat het lang houdt en niet blijft. Houd hem denk dat een Jittoa is niet billig. Dan willen je voorzichtig zijn en je Jittoa goed bezorgen. Dat niet rug zijn, uit de Jittoa ramschuiven of vallen laten. Wanneer je fijn oppassen, dan wordt de Jittoa lang houden, om schijn het spel maken en ook lang smak laten. Aber morgen, wanneer je zij oppassen doen, wordt de Jittoa nog helemaal alle en wordt ook schwinsch. Zum Glück sind hier wat einfache Wege, zum jene Jittoa gut bezorgen en niet houden. Dat eerste is zum einmal jene hang waschen für je den Jittoa spelen. Overdag worden jene hang schwinsch van alle Sorten. Wanneer je met schwinsche hang den Jittoa spelen, dat schwinsch het aan jene hang, dat dan ook aan de draad aan. Zo'n grind merkt de Jittorendraad leicht rosteren. Met verrostende draad spelen wordt rug zijn aan jene vingers en dat heet zich ook niet zo fijn. Jene hang waschen dat dan de Jittoa reinhouden, de Jittoa beter merken hier, en dat merkt het leichter en makkelijk te spelen. Dat jene vingernagel kort houden. Dit wordt twee dingen doen. Dat laat je dollar jen dat hakkenblad draaien. Wanneer de vingernagel lang zijn ze am stich zum goed aan de draad aandraaien. Wanneer je niet zo je nog aandraaien kan, heet zich dat funnig liever als schijn. Maar wanneer je korte vingernagel hebt, dan kan je beter door aandraaien en dat jeft niet zo leicht aan je bram. Dat deed ook je een hakkenblad persoon. Wanneer je lange vingernagel hebt, dan de je dat hakkenblad schuiven. Ja, dat houdt als hard en dat zal ook lang houden. Maar wanneer je verder speelt met lange vingernagel, met de tijd dat verkrotzen in twee merken. En dat laat dan ook niet zo smak. De kort houden helpt dan met je Jittoa smak houden en ook met beter spelen. Dat de hakkenblad en Jittorendraad rein merken wanneer je vorig zijn met de Jittoa spelen. Met reine hang spelen wordt al veel houden. Aber je vingers worden leichtschweitig van spelen en merkt de draad schwinsch. Wanneer je dan vorig zijn met spelen, Daut dan een weekje draadlens nemen en de draad reinwaschen. Wanneer je zo'n haan, dan kan je ook babyöl
oder besondere Jittoa nemen, een beet aan een lans jijten en de dreid bewaschen met Daut. Je kan ook wellicht den Jittoa Karper tot je nek in den kop reinwaschen. Dit wordt niet nötig zijn alle dag, aber vielleicht jeder Monat de Jittoa reinmerken, wordt een goede idee zijn. Ik doe vaak mijn Jittoa reinmerken wanneer ik de Jittoa Dreid Omtuschen. Nehmt dan een lans en doet naadjes de ganze Jittoa reinwaschen. Proef nicht te sehr nat te trekken, aber wenn de schwinche Plaken sind, dann doet de lans mal een beet nat merken en dan zullen de Plaken loskommen. Jene Jittoa ook fijn oppriemen. Wenn je eerst fertig zijn met spelen en ewings de Jittoa Besorjen, is het tijd om de Jittoa oppriemen. Einige von jullie haben vielleicht eine Tasche für die Jittoa, und dann würden wir Amateurruden die Jittoa doen, wenn je die nicht brauchen. Auch an eine sichere Stelle andoen, so als in ein Bad oder an ein Kleidershop. Wenn je nicht eine Tasche habt für jullie Jittoa, dort ist keine Sache. Du seid noch wat andere Wege, um jullie Jittoa fein oppriemen. Dort dann erst ein Wegje Dijk uitleihen, und dann die Jittoa doen nap in toedijken. Dann kann je dort auch an eine sichere Stelle stellen, so als in ein Bad oder an ein Kleidershop. Nach ein Weg zum jullie Jittoa nie holen, als frische Jittoa-Dreid doen. Met de tijd worden Jittoa-Dreid bloß oud, maar ich wenn je sehr abpassen. Nie Dreid Omtuschen braucht nicht viel je doen, und dort ist mehr kompliziert. Durchwehen wollen wir nicht nur wiesen, wo das macht. Wir wollen lieber mit der Zeit eine ganze Lektion machen, um das wiesen. Sehr Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese Plautdietsche Jittoa Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr wellig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antworten, wenn die nächste Jittoa Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.